Hallo beste vrienden, dat God jullie zegenen. Kijk, wat een wonderbaarlijk woord dat de Heilige Geest ons heeft gegeven, zodat wij kunnen leven en genieten van ons dagelijks brood. Hij zegt het volgende. Door middel van apostel Paulus zegt hij: want het koninkrijk van God, bestaat niet uit eten en drinken. Zoals deze wereld. Het koninkrijk van deze wereld bestaat uit eten en drinken, persoonlijke verzadiging. Toch? Verlangens, begeertes enzovoorts. Maar het koninkrijk van God, wie het koninkrijk van God ingaat, wie er binnen mag, hier op aarde, zegt hij. Want het koninkrijk van God bestaat niet uit eten en drinken. Het koninkrijk van God bestaat uit gerechtigheid en vrede en blijdschap in de Heilige Geest. In feite, wat ik begrijp, waarin ik mij verheug, is dat wanneer een persoon gedoopt is met de Heilige Geest, verzegeld is met de Heilige Geest, of het verstand heeft van de Heer Jezus, die de Heilige Geest is, dan is de persoon die ingaat in het Koninkrijk van God, die persoon leeft dan in de gerechtigheid, want het Koninkrijk van God is gerechtigheid. Er bestaat geen ongerechtigheid. Het Koninkrijk van God is perfect en rechtvaardig. Waarom? Omdat wie het Koninkrijk van God heerst, is God zelf in de persoon van de Heilige Geest. Dus zie, wie het Koninkrijk van God ingaat, leeft in de gerechtigheid, leeft rechtvaardig. De persoon kan onrecht worden aangedaan, maar die persoon zelf is niet in staat om recht onrecht aan te doen. Dat is heel glorieus. Wie in het Koninkrijk van God leeft, is een persoon die leeft in de gerechtigheid. En wanneer het te maken heeft met gerechtigheid, dan heeft het te maken met de waarheid, met oprechtheid, met puurheid. De persoon leeft hetgeen wat hij gelooft. En daarom leeft die persoon in vrede, want er is geloof, er is overtuiging dat de persoon bezit, is de gave van de Heilige Geest. Dus wie in het Koninkrijk van God is, leeft in gerechtigheid. Niet slechts in gerechtigheid, maar hij zegt hier ook, maar het Koninkrijk van God is vrede. Eerst gerechtigheid. De persoon leeft in gerechtigheid en daarna zegt hij ook vrede. De persoon leeft in vrede. Hoe kan ik in de vrede leven, bisschop, in deze wereld? Nee, u kunt in de wereld zijn, maar als u aan het Koninkrijk van God behoort, dus als Koning Jezus in uw binnenste woont en uw gedachten leidt door de persoon van de Heilige Geest, dan heeft u vrede. U leeft in vrede. Vrede met God, boven alles. Vrede met uzelf. En vrede met diegenen die van de vrede houden, natuurlijk. Er zijn mensen die ons niet met vrede behandelen. Die ons haten, die ons vervolgen, die slecht over ons praten enzovoorts. Maar dat is hun probleem. Maar wij hebben vrede met God. Wij hebben vrede met onszelf. En wij zijn in vrede met allen. Als allen niet vrede hebben met ons, als wij storen degenen die tegenstanders zijn
Dat is hun probleem. Maar wij zelf leven in vrede. Vrede met God. Vrede met onszelf. En vrede met degenen die de vrede liefhebben. En natuurlijk, wanneer de persoon, ik herhaal, zich niet in vrede voelt met ons, dan is dat het probleem van die persoon. Maar wij hebben vrede tegenover die persoon, omdat wij in het koninkrijk van God zijn. Dus hij zegt, het koninkrijk van God bestaat niet uit eten en drinken, maar uit gerechtigheid. Dus eerste ding, gerechtigheid en vrede. Dus gerechtigheid en vrede en blijdschap. Wanneer de persoon deze drie elementen in zich heeft, natuurlijk, het eerste is gerechtigheid. Wanneer de persoon leeft in gerechtigheid, in waarheid, in oprechtheid, wanneer die persoon transparant is, wanneer het karakter van die persoon een karakter is dat net als een kind is. Herinner zich dat de Heer Jezus zei dat wie het koninkrijk van God niet ontvangt zoals een kind, een jeugdig kind, kan er niet ingaan. Dus als de persoon een kind is in het geloof, niet een onvolwassen geloof, maar het verwijst naar een kind in de staat, in de emoties, is de persoon zo puur als een kind. De persoon ziet alles met goede ogen. Kinderen hebben geen kwaadaardigheid. Dus wanneer de persoon het koninkrijk van God ingaat, het koninkrijk van God is gerechtigheid, vrede en blijdschap. Dus u die op dit moment naar mij kijkt en zegt, bisschop, ik ben al gedoopt met de Heilige Geest. Perfect, uitstekend. Maar is dit aan het plaatsvinden met u? Gerechtigheid, vrede en blijdschap. Ik weet het niet. Maar wanneer iemand het koninkrijk van God ingaat, leeft in het koninkrijk van God, dan leeft die persoon in gerechtigheid, die persoon leeft in vrede en die persoon leeft in blijdschap. Blijdschap niet van deze wereld, niet blijdschap van grapjes, van grappige dingen. Nee, de blijdschap van de geest. En nu zegt dat de Heer Jezus in zijn gebed zei tegen de Vader. Vader, ik wil dat zij mijn complete blijdschap zullen hebben. Dus wie leeft in het koninkrijk van God, wie de Heer Jezus heeft als Heer, als koning, als zijn gids, dan leeft die persoon in de gerechtigheid, in de vrede en in de blijdschap. Als de mensen om u heen niet in vrede met zichzelf leven, of niet met gerechtigheid tegenover zichzelf leven, of tegenover anderen, of met blijdschap tegenover u, dat is meer hun probleem. Maar degenen die in het koninkrijk van God zijn, neem me niet kwalijk, mensen. Soms geeft het mij een verlangen om te lachen, in lachen uit te barsten. Want dit is zo sterk en glorieus. Dit is een voeding die zo glorieus is. Dit is niet voeding of drinken. Dit is wel voeding van de geest voor ons. Voedsel dat ons lichaam de honger stilt. Onze ziel komt tot rust, wordt verzadigd wanneer het in het koninkrijk van God is. Onze ziel heeft dan vrede. Onze ziel heeft dan blijdschap, vreugde. En dan is het fysieke lichaam dankbaar. Dus, beste vriend en vriendin, weet dit, dat wanneer een persoon
het koninkrijk van God ingaat, dan moet die persoon leven in gerechtigheid. En gerechtigheid is waarheid. Gerechtigheid is integriteit, karakter, goed gedrag ten opzichte van het woord van God, het verlangen van God, is een gedrag dat goed en perfect is. Dat is gerechtigheid. Dat is het koninkrijk van God. En leeft in vrede. Want als die persoon leeft met zijn geweten in de gerechtigheid, dan heeft die persoon vrede. Dan wandelt die persoon met opgeheven hoofd. Het maakt niet uit wat de anderen zeggen of niet zeggen of denken of niet denken. Dat maakt niet uit. Die persoon is in de gerechtigheid. De persoon is in de vrede. Wandelt met opgeheven hoofd. Heeft niets om te vrezen. Want die persoon is in het koninkrijk van God. En natuurlijk, het resultaat van de gerechtigheid, van de vrede, is de blijdschap, de vreugde, de rust van God in ons binnenste. Wat wil zeggen? U leeft een stukje van de hemel hier op aarde. Natuurlijk. Ik weet dat u niet in de wolken woont, dat u leeft in een maatschappij dat onrechtvaardig is, wreed is, slecht, pervers is, jaloers, enzovoorts, enzovoorts. Maar u zelf leeft binnen deze driepoot. Gerechtigheid, vrede en blijdschap. Dat is wat God biedt aan degenen die ingaan in zijn koninkrijk. Zodat u kunt ingaan in het koninkrijk van God. Dat, beste vriend en vriendin, daarvoor dient u uzelf geweld aan te doen. Uw verlangens, uw begeertes, uw ijdelheden geweld aan te doen. Uw ego, uw hart geweld aan te doen. U dient uw gehele wezen geweld aan te doen. Het is pijnlijk. Maar het is de prijs. De Heer Jezus, om mij te redden, moest Hij geven zijn leven voor mij. Hetzelfde met u. Dus, er is niets dat goed geoogst wordt, zonder dat het eerst gezaaid wordt wat goed is. Dus, als u gerechtigheid wil oogsten, vrede en blijdschap, dan dient u te lijden, zodat u kunt ingaan. Maar wanneer u eenmaal ingaat, dan bent u gerust. Goed? God zegen u allen in de naam van de Heer Jezus. Trouwens, ik wil jullie allen herinneren dat vandaag in alle UKGR evangelisch centra de diensten gehouden worden voor de manifestatie van het levende geloof. Het geloof dat bevrijding brengt. Het geloof dat de hemelse genezing brengt. Het geloof dat een goed fysieke en emotionele staat teweeg brengt. En een goede welzijn is niet genoeg. De Heer Jezus genas 10 melaatsen. Maar alleen 1 van hen keerde terug om te leven onder de gerechtigheid, de vrede en de blijdschap. Die ene genezen melaatse man werd gered. De anderen werden alleen maar genezen en ze zijn vandaag dag dood en alleen God weet waar ze zijn. Goed, vandaag is de dag van de bevrijding in alle UKGR evangelisch centra. Als u een slachtoffer bent van occultisme of als u geen vrede hebt, u heeft geen blijdschap, omdat u ook niet in de gerechtigheid leeft in het koninkrijk van God, dan vandaag is de dag van de bevrijding in alle UKGR-centra. Dat God u zegene en tot morgen. En wij blijven in de vaste van Daniel. Tot dan.